De sfeer zit er al goed in wanneer de deelnemende bolides en hun eigenaren zich zaterdagochtend verzamelen bij Hostellerie De Hamert in Willerlooi. Ondanks de slechte weersvoorspellingen laat de zon zich volop zien vandaag. We zijn er klaar voor, de Navenant Asperge Rally 2017. We starten met de rally. En ja, dat is natuurlijk heel bijzonder. We hebben nu 75 auto's. En dat is al heel erg veel. Een beetje de grens. Als we het vrij hadden gegeven, hadden we waarschijnlijk 100 auto's gehad. Maar dan hadden we compleet andere routes moeten rijden. Ja, en het gaat toch een beetje om de gezelligheid. Dus een beetje rustig rijden. Lekker langs de Limburgse aspergesvelden. En natuurlijk heel veel leuke stopplaatsen. Ja, dat is heel bijzonder. En morgen hebben we dan het Groot Limburgse aspergesdiner. Dat is echt de dag om in principe onze doelen voor het killercelproject van Gerard Bos te kunnen bereiken. En dat is weer hopelijk een, tussen de 80 en noem maar wat, 1000 euro bij elkaar te krijgen. En het heeft ander jaar gelukt, waarschijnlijk dit jaar ook. Laten we het hopen. De deelnemers gaan van start. Raceway Venray is de eerste stop op de route. Waar de rijkunsten van de bestuurders flink op de proef worden gesteld tijdens een behendigheidsproef. Hier weten ze gelukkig wel raad mee. De route voert ons verder richting Broekhuizen, waar de rijders een culinaire tractatie aangeboden krijgen. Wij bieden de rallyrijders een heel culinair soepje aan. We hebben een blauwe bessensoepje met bieten, met rode bietjes en wat kruiden erbij. Dat hebben we samen gecombineerd met Creatief Culinair uit Venray. En dat bieden wij de mensen hier aan. We hebben het dak al open gehad, banden piepend gehad. We gaan weer naar het volgende station. Dus kijken of we daar wat lekkers krijgen. De groeten. Nou, super, super. Ja, mooie geweldig. Route. Ja. Ja, prima. Kunnen goed volgen. Ja, fantastisch. Heerlijk. Ja, erg gezellig. In de auto in elk geval. Het gaat onderling nog goed en het werk is het mee. Dus heerlijk. Lekkere yoghurt, ochtends, de verse yoghurt. Heerlijk. Verse bosvruchten. Lekker bosvruchten. Dankjewel. Niet erop. Vervolgen we onze weg richting de Gerdeneer. Escargotkwekerij Het Slakkenhuis in Ospel is de voorlaatste stop van de rit. We genieten van een aantal escargot-specialiteiten op het zonovergoten erf. Ook bij Livar, de laatste stop van de rally, wacht de gasten een culinaire tractatie. Gecombineerd met een glaasje wijn van Wijngoed Torren. Met mate natuurlijk, want er moet nog naar de finish gereden worden. We eindigen bij sterrenrestaurant Da Vinci in Mesbracht, waar sterrenchef Margot Reuten en meestergastheer en sommelier Pedro de gasten ontvangen met een glas Moët en Chandon champagne en een overheerlijk walking dinner. Rallywinnaar Frank Michiels wordt gehuldigd, waarna het nog lang onrustig blijft in Maasbracht. Een dag later is iedereen wat fris en fruitig van de partij voor het groot Limburgs aspergediner bij Da Vinci. Vanmorgen deed ik de gordijn open van de slaapkamer. En ja, het was prachtig, maar kijk maar eens wat een mooie lucht. En we verwachten gewoon heel veel. De boog is goed gespannen, want vorig jaar al zoveel voor het goede doel opgebracht. We hebben natuurlijk weer fantastische gasten hier. En
wat moet ik allemaal zeggen? Het is een super feest. De gasten genieten eindeloos van de culinaire hoogstandjes van Da Vinci. Maar vandaag gaat het natuurlijk ook om de veiling voor het goede doel. Ook Margot Reuten wendde zich tot haar creatieve geest en schilderde een feestelijk kunstwerk als een van de vele veilingitems. Ja, dat moet ik nog echt leuk zien. Ja, ik kan het zien. Er wordt gelachen, gekletst, gegeten en geproost. Maar het diner is natuurlijk pas officieel begonnen wanneer het Limburgs volkslied is gezongen. Terwijl de gasten zich langzaam opmaken voor de veiling, maakt het keukenpersoneel even tijd om met Beppy Kraft op de foto te gaan. Die samen met Martin Hurkens en huisband Double B Party Band voor de muzikale omlijsting van de dag zorgt. Veilingmeester Schraputs opent de veiling, waarvan de opbrengst in zijn geheel naar Kankeronderzoekfonds Limburg gaat. De gasten bieden er lustig op los. Zou er dit jaar opnieuw een recordopbrengst verzameld zijn? Dames en heren, is het een wauwschilderij of is het geen wauwschilderij? Ja, dank u wel. 11.000 is geboren, dames en heren. Wacht nog maar even. 12.000 is verkocht, ja! Ik zeg, het is een visie weer. Dit is ten goede voor iedereen. Ja, helemaal, jong en oud. En professor Bos gaat helemaal die dansen doet zijn dag. En Jan. Ja, geweldig. Is niet normaal. Nou, in ieder geval iedereen van harte bedanken. Want jij ziet natuurlijk weer met Zee Donut. We organiseren alleen maar. En we hopen dat we iedereen zijn geboren. Al die mensen hebben geboren. Heel erg bijzonder. Dus we zien heel erg trots. En blij. Dank je. Het maakt niet blij.